De dag begon je het nog maar een prachtige opkomst van de zinnen. Een schone loft, maar staar gewoon zo er meer en meer bewolking komen. En dan is het gewoon nog altijd een winter, want het viel op een nijkoud aan. Het wie een koude dag en een stevige wind nog altijd nu het oosten en noordoosten waai. En de komende dagen zullen het net oorzaken, want we krijgen meer bewolking. Nou ja, laat ik het op een richtje zetten. Joen en vannacht bewolking. Kans op sneeuw, lichte sneeuw. Net dat het centimeters houdt, maar het kan wel eens even wat wit worden en dus de kans op glijdens. Temperaturen min 1 tot min 4 graden, gewoon winterwaar. En de wind nog altijd een koud aanvielend uit het oosten en noordoosten waai. Krachtig in het kustenwaardgebied, krijg 4 tot 6, verderop de provincie een matige wind. En dan morgen, ik werd bewolking, eens even sneeuw of lichte sneeuw, droge periode natuurlijk. En de temperatuur 12 graden, een koude dag met een noord-noordoostenwind die het matig en vrij krachtig is. In de nacht naar sneeuw aan, na een droge periode weer eens even wat sneeuw of lichte sneeuw. En min 3, min 4 graden, misschien wel min 5. En dan op naar dat weekend, dat peeske weekend, op sneeuw. En daar met bewolking en daar met wat sneeuw, denk ik nog wel. Misschien een beetje zinnen. En de temperatuur nu daar is aan 3 graden. In de nacht nog altijd min 4 of min 5. En dan is het volop winter. Koud waar, ik op peeske sneeuw, maar wel de zinnen erbij. Temperatuur hoe daar om en bij de 4 in de nacht min 3, min 4. En dan terug naar peeske manje, hoe daar de zinnen erbij, droeg waar, temperatuur krijgt wat hoger. 5 graden, maar in de nacht nog altijd min 2, min 3. En ze blijft het in de nacht licht vriezen. We maken morgen maar weer even in het waarsje.